In Le Bourgeois een portret van de bekende Limburgse interieurontwerper Bert Kwaadvlieg, die in binnen- en buitenland kastelen, hotels en villa's inrichtte en nu zijn kunstcollectie exposeert. In dit koetshuis in de Roosteren heeft Bert Kwaadvlieg vele jaren gewoond en gewerkt voordat hij naar de Côte d'Azur vertrok. Aan het einde van zijn carrière exposeert hij hier nu zijn overgebleven kunstwerken en unieke meubelstukken, die er nog de rest van het jaar te bewonderen zijn. Bert, dit is een kort weerzien hier in dit pand, wat niet meer van jou is in feite. Nee, helaas niet, hoort het. In 2006 zijn wij vertrokken. De oorzaak was... Naar Zuid-Frankrijk? Naar Zuid-Frankrijk en naar Mougins. 2004 begon een beetje internet. En dat was de oorzaak dat turnkey projecten niet meer gedaan werden. Omdat de mensen... Wij deden alleen maar hoofdzakelijk volledige projecten. Dus nieuwbouw, renovatie, hotels, kastelen renoveren, et cetera. Maar toen wilden de mensen dat zelf gaan doen. Oh. Omdat ze via internet konden ze heel veel zoeken, vinden, et cetera. Spullen. En toen konden wij alleen nog maar... ze vroegen, de ontwerpen willen we van jullie, maar voor de rest doen wij een hele hoop zelf. Nou, toen heb ik gezegd van, nou, dan doe ik het niet meer. Want het verdienmodel was dan ook een beetje Het weg. Verdienmodel was weg, want ik verzamelde altijd uit de hele wereld producten, kunst, zoals objecten, staan. Zoals ze hier staan. Ja. En die paste je bij projecten toe. Wanneer het goed uitkwam, als het mooi was, dan deed je dat. Maar als het niet mooi was, ja, dan ging het natuurlijk niet door. Ja. Maar dat viel ook weg. Dus de mooie kunst viel weg. En je kon alleen maar een gedeelte doen van een gebouw. Nou, dat was niet onze zin, nee. Stop ermee. Toen heb ik in Frankrijk wel nog veel projecten gedaan. Ja. In Genève, Monaco, in Saint-Tropez, in Vence. Maar dan meer als ontwerper? Nee, ook compleet. Okay. Maar dat waren dan voor Nederlanders die dan naartoe gingen. Voor een paar Belgen heb ik het gedaan, et cetera. Ja. En dat was wel mooi, maar niet meer in die grote hoeveelheid wat ik dus voorheen deed. Nou, heb je op een gegeven moment gezegd, ja, het is mooi genoeg geweest en ik heb die spullen hier allemaal staan. Of ze staan hier nu tijdelijk, maar die had je in opslag. En nu wil je er ineens vanaf. Heb je niet zoiets van, ja, nee, die wil ik tot mijn levenseinde blijven bewaren? Ja, nou, maar goed, wat moet je ermee? Dat is natuurlijk de moeilijkheidsgraad. Ik heb daar 15 jaar over nagedacht. Kijk. En ik heb twee dochters en die zeiden van, papa, wanneer ga je nou eens opruimen? Want op een gegeven moment krijg je toch, of heb je een bepaalde leeftijd en dan zeg je, ja, ik moet natuurlijk wel een keer afscheid nemen van die dingen, wat heel moeilijk is overeens hoor. Het doet je wel pijn, want je weet van ieder product weet je waar je het gekocht hebt, hoe lang het je dat al hebt en waar je het hebt toegepast, et cetera. Ja. Nou, dat is allemaal weg. En dan heb je gezegd, nou, oké, we gaan hier de boel, zeg maar, tentoonstellen en dan... kunnen de liefhebbers, die kunnen dan komen kijken en dan hopelijk, want dat duurt dan een heel jaar in feite. Ja, in principe is het zo, tuurlijk, het is fantastisch als je een product kunt plaatsen naar een cliënt toe die er helemaal dol van is. Dat hoort ook zo. De producten moeten gewoon niet in een magazijn opgeslagen zijn. Nee. Dat is doodzonde. Dus ik heb gelukkig de mogelijkheid om dit pand tijdelijk te kunnen huren. Waar we eigenlijk 23 jaar gewoond en gewerkt hebben. Dus eigenlijk qua presentaties natuurlijk beter had het niet gekund. Ja, dat is ook wel leuk. Hoe heet dit? Hier hangen nog een paar schilderijen van Rob.
maar op Noormander. Ja, dat zijn allemaal 17e-eeuwers. Zo. Ja. Oh, dat is misschien nog wel grappig. Omdat, Ja, en die, hoe heet het, die secretaire, die is ook wel mooi, moet ik zeggen. Ja. Even wegzetten. Ja. Hoe heet het, de kunst als zodanig. Ik kan het niet allemaal hier hangen, want ik heb nog een stuk of 50 ook heel veel moderne schilderijen nog. Ja. Die dan gaan in de opslag staan. En in Frankrijk uiteraard. Ja. En er staan nog een paar hele bijzondere fasen uit 2000 voor Christus. Ook je ziet een mooi product, waar in de wereld ook. En je denkt van, nou dat vind ik mooi. Waar ik het toepas, dat zie je dan daarna. I don't know, ik zie het wel daarna. Ja. Als je met een project bezig bent. Ja. En daarom had ik ook altijd een grote voorraad van dan spullen. Dan kon je kiezen. Ja. En dat was ook, dat moest ultimo zijn van, wauw, dit staat daar perfect. Ja. Dat was mijn uitgangspunt. Ja. Ik keek nooit naar, het geld interesseerde mij eigenlijk helemaal niet. Ik wilde alleen iets moois maken. En dat is mij gelukkig gegund. Ja. Dat kan ik wel zeggen. Ja. Ja. Ik weet nog goed, ik heb een week, want we gingen iedere 3 weken ging ik naar Florence. Ja. En daar begon ik de strooptochten, Florence, Siena, Reggio Emilia. Is dit zo'n uniek stuk? Dat is echt een uniek stuk. Ja. Dat is eigenlijk uit de 13e eeuw, maar ik heb er 15e eeuw van gemaakt. Oh, je allemaal telt er gewoon, trekt er 2 eeuwen vanaf. Je hebt altijd zogenaamde kenners die dan zeggen van ja, maar het is uit de 13,5 of weet ik veel, 14e eeuw. Daar wil je geen discussie over. Precies, dus, maar ik heb er een week over gedaan, want hij wilde ze niet verkopen. Dat was bijna de kern van Florence. Op de Via Maggio en hoe heet het? Hij wilde niet verkopen. En ik vond hem zo mooi. Ik denk van nou, dat is nog prachtig om een deur naar de wijnkelder bijvoorbeeld. Ja, om eens wat te noemen. Ja, dat is echt heel bijzonder. Je hebt ook hier in de regio prestigieuze gebouwen ingericht. Onder andere destijds Château Saint-Gerlach nog. Saint-Gerlach. Château Neerkan. Neerkan, de Winselen Hof. Daar ben ik toen begonnen, toen geloof ik Neerkan en daarna Sint-Gerlach. Ja. Ja, dus Oostwegel was een belangrijke opdrachtgever van die tijd. Dat was toen de tijd, want ik weet nog goed, ze waren al zo ver bezig en toen moest er eigenlijk best wel veel veranderd worden, wat zonde was van de tijd en het geld natuurlijk. Maar goed, het moet wel allemaal kloppen. Ja. En ik heb heel plezierig met hem gewerkt, moet ik zeggen. Ik heb voor veel leuke, aardige, vriendelijke. Want je komt natuurlijk in het leven van iemand en dat zet je helemaal overhoop. Ja, dat is heel privé. Het is zeer privé en meestal ben je dan ook zeg maar een jaar, anderhalf, soms 2 jaar bezig, alvorens dat project klaar is. En wie bepaalt uiteindelijk de smaak, de man of de vrouw? De vrouw, laat ik zo zeggen, de vrouw is toch wel de leidende factor in het interieur. Maar ik wilde altijd graag dingen realiseren. Maar dan moet je de mensen kunnen overtuigen of iets klopt van die kant of van deze kant, et cetera, hoe het dan uiteindelijk uit gaat zien. Want ze hebben geen voorstellingsvermogen over het algemeen. Dus je had dan wel je dingen in je hoofd, dat probeerde je uit te leggen, et cetera. Ik weet nog goed, we hadden zelf een schilderij had ik gekocht en dat was een paardenschilderij. En die mensen waren helemaal gek van paarden. En die kocht dat schilderij, maar dat had ik voor heel veel geld minder verkocht. Omdat ik zei van ja, hier horen meer schilderijen in. Nou, dat is nadien een grote collectioneur geworden. Dat heb je in gang gezet. En dat is leuk als je toegevoegde waarde kunt leveren. Dat vind ik heel bijzonder.